Die rent net in om dit te vertonen. Maar we dat al die dan maar hadden, dan is dat net zo slim, dan merk je dat. Ja, ik denk dat het toen ik 4 of 4 jaar weer. Altijd maar is hij met mij, dus hij deed altijd mij. En op les wil je zelf met waan. En dan ben je zandje en dan ik gewoon een oude keerpje. Toen ben we zelf wat begonnen. Ja, hoe vaak ben je maar aan het knutselen dan? Winters meestal op een 10e januari, 1 keer weeks. En zat ze zo'n begeerd 2 jaar in de week. Alles wordt nice, jongen. Nu ben we met de koppeling aan de gang. Voor we nice zien van 1 week. De baan, de velgen, wordt net. Want dat was het zelf net zo vol, hè? Nee, ik heb zelf net zo vol. Ik heb goede jongens om me heen. En die jongens doen alles voor mij. Ja. Dus ik heb zelf wel een beetje, maar net, van de techniek heb ik weinig ziers van eten. Hoeveel mensen zitten er in die team om die heen? Hoeveel mensen hebben we mij? Verleden week een man of 15. Ja, joh. Ja, dan zit de bus vol. Ja. Ja. En de bus is net Leeds. Nee, dan is elk plekje is bezet. Gezelligheid is alles, dan hoort de meesten bij de ploeg. Daar gaat het om. Je bent bekend als een team. Ja, een vleisteam. Ja, wie ben gek op vlees? Elke hapje en snapje. Dus De barbecue is mooi. die gaat alle weken aan. Ja, joh. Ja. Dat is wel een aardigheid om even mij weekends en te de weekend wat sleutelen en dit of dat. En ik heb wat meer vrije tijd, dus ik haal hier de onderdelen wat op en dat soort dingen. Ja, Wat chauffeur. Ja, want het kost onprotetiert. Ja. Maar het is echt zo leuk dat je dat gewoon doet. Ja, een hobby hè. Ja. De meesten hebben een hobby hebben. Ja. En de ene keer de voetbal, en de keer de autocross. En had hij nou ergens het scenario of een flinke botsing, wat ben de gedachten dan? Nou, stommeling zeiden we dan. Hé, hoe kunnen we dat nou doen? Nee, dat valt wel wat aan. Dat gebeurt. Ja. Daar is niks aan doen. Maar verliezen houden we dat ook altijd gezellig. Hè? Ja, als we verliezen, Ja, houden we het nee. gezellig. Ja, het maakt het niet uit. Nee, dat is het Ja. niet. Nee, dat is net Ja. voor bepalend voor de sfeer. Nee, dat maakt het niet uit. Ik ben nooit verdrietig. Nee. Nee. Had het nou goed in of net, we krijgen we altijd een biertje en een stuk vlees en we zijn altijd lekker vrolijk. Tuurlijk, je balen wel, maar dat is zo. De ene dag gaat beter dan de andere. Dus, Ja, nou ja, en dan zit je dan meer 40 hier in die rommel, dan komt er nooit brood, hè? Nee, hè? Het is echt wel een virus. Ja, net die rent net in om dit te vertonen. En als je zoveel wat er hier al gebeurt, dan je in de baan op en jij de hele rommel weer in gruis. Dan heb je er net in niet, maar we dat al die dan maar hadden, dan is dat net zo slim, dan merk je dat. Het racen, wat is dat dan? Wat is het wat jouw Verslaving. Ja, hè? Ja. Hoe vaak is de wedstrijd? Dit jaar doen we heel veel 15 keer met waan. Verleden jaar hebben we alles mee in. Plus minus 24 keer. In de bocht mee een TQ delen. En het is eigenlijk een lidse baan met de volle ouders. Samen met het bezien. Ja. En dat vind je toch mooi? Dat vind ik machtig. Ja, ik ben net in dit gouden teken gedeeld. Bekeken wat ik net zei, maar ja, je moet wel eens in je uitwielen. Dat wel, maar je moet goed om je heen zien, wat op de baan gebeurt. En dan moet je zien dat je hem alles heen gaan kan.